kijkers, welkom bij een nieuwe aflevering van ATV COVID-19 Update. Zoals u weet brengen wij u in dit programma informatie, inzicht en updates over de COVID-19-pandemie die Suriname en heel de wereld ook in haar greep houdt. Nou, de teller is op 11 COVID-besmette personen, waarvan 9 genezen verklaard zijn en 1 persoon helaas is overleden. Er zijn momenteel 576 personen in quarantaine. Elke aflevering hebben we een gast. En vandaag hebben we als gast John Lee Chow. Hij is lid van het managementteam Uni5P. Met hem praten we over hoe de organisatie de COVID-19-pandemie ervaart. Hoe gaat het met u? Met mij gaat het goed, dankjewel. Welkom in de studio. Dank u. Hoe ervaart u persoonlijk de COVID-19-pandemie? Wel, persoonlijk in je dagelijks leven ben je er elke dag mee bezig. Ik heb u vandaag voor het eerst na lange tijd ontmoet. Klopt. En ik mocht je geen hand geven. Nee, geen hand, geen brassard. We moeten afstand houden. Dat is wel raar. Dat is heel vreemd. Het is ongewoon, maar waarschijnlijk gaat het zo blijven voorlopig. Ja. Dus je bent er elke dag mee bezig. Je stelt je er ook op in. Gelukkig is het zo dat het in Suriname wel meevalt. Ja. Dus echt bang zijn we niet. Nee. Zeker als je vergelijkt met andere landen om ons heen, waar het veel erger is dan hier eigenlijk. Ja. Dus ja, je moet je aanpassen, maar voor de rest gaat het leven gewoon door. Ja, we moeten ermee leren leven nu. Klopt. Ja. Heeft u uw werksituatie moeten aanpassen? Ja, wat je in je privésfeer doet, doet je ook in je werksfeer. Als je in je privésfeer afstand moet houden, moet je dat ook in je werksfeer doen natuurlijk. Ja. En zoveel als mogelijk meetings hebben via internet. Ja. Wat niet altijd even leuk is. Maar je went er wel aan. Ja. Dus ja, je werksfeer pas je ook aan de situatie. Aan de situatie. Klopt. Oké, los van dat je werksfeer aanpast, natuurlijk je persoonlijk leven pas je aan. Hoe zit het met de betalingen nu? Dan heb ik het over Uni5P. We gaan over naar digitalisering. En het is over de hele wereld, is wereldwijd zo, internationaal. Laten we beginnen met Uni5P. Vertelt u me in het kort over Uni5P. Wat is dat? Oké, Uni5P is een mobiele applicatie. Wat we noemen een mobile wallet. Eigenlijk je portemonnee in je telefoon. Net als in een normale portemonnee kan je er cashgeld in zetten, maar je kan er ook betaalkaarten in zetten. In de Uni5P wallet kan je dat ook doen. Je kan er geld in zetten, in figuurlijke zin. Maar je kan ook betaalkaarten koppelen aan je mobile wallet. En dan kan je dan betalingen doen met je cashgeld via je telefoon. Maar ook via je betaalkaart kan je betalingen doen. Ja. Het is de bedoeling dat ik de Uni5P app ga downloaden. Wil dat dan zeggen dat ik gelijk geld heb in mijn wallet? Als bankier zeg ik nee. Oké. Hoe we dat systeem hebben opgezet is dat je er geld in moet zetten. Mm-hmm. En hoe doe je dat? En dat kan je doen op twee manieren eigenlijk. Dit systeem is beschikbaar voor zowel mensen met een bankrekening als mensen zonder een bankrekening. Onze eerste focus toen we begonnen met Uni5P was eigenlijk mensen zonder een bankrekening. Dus daarvoor hebben we samen met Telesuur top-oppunten gemaakt. Dat je dan, als je bij elk Telesuurkantoor kan je gaan en dan kan je zeggen van zet geld in mijn wallet. Oké. En natuurlijk ook bij de Southern Commercial Bank. Dus ik geef geld? Ja. Ja, toch? Je en het wordt digitaal in mijn wallet geplaatst. Klopt. Oké. Maar, en ik wil eraan toevoegen. Waar we nu mee bezig zijn, is eigenlijk dat je betaling kan verrichten. En daarna geld in je wallet zet. Oké. Dus, maar dat is nog niet het geval. Dat is zeer waarschijnlijk eind van het jaar is het mogelijk om betalingen te verrichten. En daarna zet je er geld in om natuurlijk weer terug te betalen. Okay. Dus wat er eigenlijk gebeurt is, de bank schiet voor en jij betaalt de bank achteraf terug. Okay. En dat kan bij Telesuur, dat kan bij Southern Commercial Bank. Op dit moment, dus voor de mensen, als je een top-up wil doen met cash, dan kan je dat bij Telesuurkantoren doen, elk Telesuurkantoor en bij de Southern Commercial Bank. En we zijn bezig met, op dit moment bezig met andere top-up punten. Ja. Voor mensen die een bankrekening hebben, die kunnen gewoon via hun bank geld overmaken naar de wallet. Okay. Dat kan je doen via een bankovermaking, dat kan je doen via online banking van jouw bank. Oké, nou geweldig. Contactloos betalen is een van de zaken die dus tijdens de COVID-19-pandemie gestimuleerd wordt. Waren jullie voorbereid hierop? Was het al in de planning?
COVID-19 was niet in de planning. we zijn begonnen met in feite met het hele systeem zijn we begonnen in 2018. Ja. In 2018, oktober 2018, hebben we samen met Telesuur en de Surinaamse Postsparbank een betaalkaart op de markt gebracht. Dat zijn de zogenaamde UnionPay betaalkaarten. In 2019, augustus 2019, hebben wij de mobile wallet op de markt gebracht. We hebben de launch gedaan bij de Sauna-markt. We waren natuurlijk niet voorbereid op COVID-19. Maar waar we wel op waren voorbereid was dat mensen zoveel als mogelijk via de app online de app aanvragen. Dus ja. Je hoeft niet naar de bank te komen. Je hoeft niet naar Telesuur te gaan. Gewoon via de App Store of Google Play downloaden. Je meldt je aan bij ons, we geven je toegang tot het systeem en dan kan je direct betalingen ontvangen en betalingen verrichten. Oké. En wat zijn de uitdagingen voor jullie? Op dit moment? Ja. Één uitdaging van ons begin van het jaar was, hoe kan je mensen bewegen om van cash betalen over te gaan naar digitaal betalen en met name betalen met je telefoon. Mm-hmm. Hoe kan je dat doen? In Suriname is digitaal betalen met je kaart al sinds, 1996 mogelijk. Of niet eerder zelfs, 94 mogelijk. Maar dat is met een betaalkaart. Mm-hmm. Betalen met je telefoon is nog vrij nieuw. Dus onze uitdaging toen was van hoe leg je uit dat je met je mobiele telefoon kan betalen? En hoe beweeg je mensen om van cash naar digitaal te gaan? Mm-hmm. Naar de mobiele telefoon te gaan. Is dat veiliger? Het is sowieso veiliger. Kijk, mm-hmm. een betaalkaart wat we allemaal kennen, de B-netskaarten, de bankpassen, de pinpassen, dat kan je kwijtraken. Mm-hmm. En wat nog steeds veel mensen doen, ze schrijven hun pincode op hun betaalkaart. Okay. Dus als je je kaart kwijt bent, kan men je kaart gebruiken om geld op te nemen bij de ATM, dan wel bij een winkel te gaan en betalingen te doen. Bij de mobile wallet is het anders. Bij de mobile wallet is het zo, ook al raak je je telefoon kwijt, je telefoon is doorgaans beveiligd met een pincode, je fingerprint of Face ID. Ja. Daarnaast, als je een betaling wilt doen via onze app, moet je je app opstarten natuurlijk. En dan moet je ook een pincode of fingerprint of Face ID invoeren. Yes. Dus het is een stuk veiliger dan een normale pinpas. Oké, maar is het ook gewoon veiliger nu tijdens de COVID-19-pandemie? Als ik het heb over verspreiding van het virus. Ja, klopt, ook dat. Dat merken we, vandaar dat er een enorme vraag is. De vraag is toegenomen naar digitaal betalen met een telefoon. Wat is namelijk aan de hand? We kennen de pinpassen of cash. Als je in Suriname met een pinpas betaalt, geef je je pinpas af. Je pinpas wordt aangeraakt door de teller. Ja, ja. Daarom moet je je pincode invoeren. Dus met je vingertoppen raak je een toetsenbord aan dat wellicht besmet is met het COVID-virus. Ja. Bij digitaal betalen met een telefoon is dat helemaal contactloos. Dus dan hoeft dat niet. Okay. Je scant een code en je betaalt. Okay. Dus ook vanuit een besmettingsgevaar eigenlijk, is betalen met een telefoon veiliger. En hoe zit het met de andere bedrijven, de samenwerking met andere bedrijven? Hoe kijken ze hierop, digitalisering, digitaal betalen? Werken ze mee? Ik ben heel blij dat u die vraag stelt. Een betaalsysteem is alleen succesvol als mensen het gebruiken. Als je mensen hebt die ermee betalen. Ja. En als je bedrijven hebt, die betalingen accepteren natuurlijk. Wat we hebben gedaan, we hebben het voor die bedrijven heel makkelijk gemaakt om aan te sluiten op ons systeem. We hebben het gedaan bij, eigenlijk is Sumarket het eerste product eigenlijk, waarbij je op de website kan betalen. Daar hebben we het gedaan. We hebben samengewerkt met hun. We hebben onze, wij noemen het een API eigenlijk. Ja. Een API beschikbaar gesteld aan Sumarket, dat zij via de API toegang krijgen tot ons systeem. En dan kunnen onze klanten die de betaalapp hebben, kunnen met hun betaalapp betalen op de website. Naast Sumarket hebben we diverse andere websites. Topop.sr is één van ze. Heel binnenkort komt Suriname Single Electronic Window erop. We zijn bezig met een luchtvaartbedrijf eigenlijk. Ja. En met diverse andere websites die dus een luchtvaartbedrijf wat ik digitaal mijn vliegticket kan kopen. Klopt. Okay. Ja. Maar boekingen, alles digitaal. Yes. Dus dan hoef je niet meer naar een kantoor te gaan. Je gaat naar hun website, je reserveert, je koopt je ticket via onze app. Oké, okay, nice. Hoe zag de planning van jullie organisatie eruit voor COVID-19? En wat is allemaal veranderd?
Zoals ik zei, voor COVID-19 was onze grootste uitdaging natuurlijk. Oké, hoe beweeg je mensen om digitaal te gaan betalen met een telefoon? Mm-hmm. En daar hadden we wat acties voor uitgezet. Maar met COVID-19 hoefde dat minder, omdat men het vanzelf wilde. Dus dat in combinatie eigenlijk wat ik ook al zei, wij doen zoveel als mogelijk online. Je hoeft niet naar de bank te komen om aan te vragen. Je doet het gewoon via de App Store of Google Play. En daarop waren we wel voorbereid. Vandaar dat we in de COVID-periode zijn we qua klantenaantallen verdubbeld. Zijn we in groei verdubbeld. Waaraan kon je dat merken? Dat het verdubbeld is? Hebben jullie een systeem waar jullie kunnen natrekken hoeveel apps gedownload zijn per dag? Ja, hoeveel mensen gebruik maken van de wallet per dag? Klopt. Je moet natuurlijk, en ieder die gebruik maakt van je wallet, moet je als bank kennen. Je moet dat weten. Ik moet weten wie je bent. Ja. Anders kan ik je geen gebruik laten maken van de wallet. Dus dat houden we vast. Dus wij meten het aantal downloads van de app. En we meten ook het aantal aanmeldingen met de app in ons systeem. En hoe we het ook meten is natuurlijk van hoeveel geld wordt elke dag uitgegeven met de app. Okay. En dat neemt gewoon sterk toe. Oké, nou geweldig. COVID-19 heeft dus positieve kanten voor jullie. Ik wil niet te luid praten, maar ik wacht wel even af op uw reactie. Ja, een paar dingen. Wat ik al zei, betalingscultuur is duidelijk veranderd bij de mensen die willen betalen. Maar met name ook de bedrijven die betalingen willen accepteren, daar is het ook veranderd. Ik ben heel blij om het te zeggen, met Telesuur zijn we bezig, SWM en ABS, dat we dus via de app de maandelijkse rekeningen kunnen downloaden. Ja. En dat je dan als klant selecteert wat je wil betalen en ook betaalt. Dus je hoeft niet meer te gaan naar de kassa van ABS, Telesuur of SWM. Je gewoon thuis blijven met je app. Je downloadt de invoices. Je kijkt of het goed is. Yeah. Dat is vaak het geval. Kijken of het goed is. Je betaalt het en je bent klaar. Okay. En hetzelfde doen we ook nu met Telesuur voor het kopen van mobile top-up. Op dit moment is er nog steeds mobile top-up. Is overwegend, als je het moet kopen, moet je naar een winkel gaan. Ja, klopt. En heel dat binnenkort. Dat kan nu van elke locatie waar je bevindt. En nu via de app, waar je ook bent, je moet natuurlijk wel geld hebben. Maar als je dat hebt, dan kan je mobile top-up kopen via je telefoon. Dus je hoeft niet meer in contact, face-to-face contact te hebben met iemand van bijvoorbeeld met de winkel. Oké. Wat is het streven van de organisatie voor 2020 nog? Streven van de organisatie voor 2020 is eigenlijk zoveel als mogelijk bedrijven, maar ook banken te interesseren voor dit product. Met welke banken werken jullie allemaal samen? We werken nu dus samen met de Southern Commercial Bank, de Surinaamse Postspaarbank. En onlangs hebben we gezegd dat we ook samenwerken met Goro Bank. Okay. En met name voor Albina heeft Goro een project opgestart. Ze noemen het Cashless Albina. Okay. Je weet, Goro is de enige bank in Albina. Alle betalingen in Albina vinden overwegend cash plaats. Er zijn heel veel betalingen vanuit Albina naar het binnenland. En alles gaat nu cash. Okay. En met ons systeem kunnen we het digitaal doen, maar digitaal met een mobiele telefoon. Dus met Goro werken we samen en we zijn nu bezig met andere banken om ons betaalsysteem ook aan de andere banken aan te bieden. Okay. Hoe kijkt u naar de toekomst? We zeggen COVID-19, die gaat niet weg. Dus hoe ziet de toekomst voor u eruit? De toekomst ziet er als, hoe wij het zien, als volgt. Wij willen, kijk, veel bedrijven hebben nu een probleem om te kunnen verkopen. Omdat hun winkel is gesloten. En mensen willen niet meer naar een winkel gaan, fysiek. Maar bedrijven willen wel online verkopen. Maar ze hebben een probleem natuurlijk om online betalingen te accepteren. Dus dat stukje wordt enorm gepusht op dit moment. Ook merken we in Suriname dat er veel mobile apps zijn waarbij je bijvoorbeeld eten kan bestellen, maar je kan nog niet betalen. Dus we willen ook die koppeling maken tussen hun app en onze app, zodat je ook direct kan betalen. Daarnaast willen we eigenlijk ervoor zorgen dat je met onze mobile app al je dagelijkse, maar ook je maandelijkse betalingen kan doen. Okay. Dus bijvoorbeeld dagelijks supermarkt, service station, maandelijks je ABS-rekening, Telesuur-rekening, SWM-rekening, je verzekeringen. Alles moet je kunnen betalen met je app.
Waarbij je ook betalingen moet kunnen doen in Suriname. Ja. In SRD, in USD dan wel euro. Maar ook in het buitenland. We kunnen met onze app kan je ook in het buitenland betalen. Je kan in onze grootste markt, een grote markt voor ons is Amerika. En Nederland, maar ook China natuurlijk. En daar kan je met onze app betalen. Dan wel met onze betaalkaart kan je daar betalen. En okay. Dus iedereen in Suriname moet toegang hebben tot een betaalsysteem waarmee je hier kan betalen en in het buitenland kan betalen. Dat is wat we willen. Tot slot, heeft u nog iets belangrijks dat u graag wil zeggen aan de gemeenschap? Het mag anything zijn, een boodschap in het kader van Uni5P. Of ook dat de mensen de voorzorgmaatregelen in acht blijven nemen over COVID-19. Laat me gewoon dicht bij huis blijven dan. Ik ben eigenlijk van huis uit een bankier. Ik weet dat betalingen in Suriname nog steeds overwegend face-to-face gaan. En COVID zal blijven. Voorlopig. Dus vermijd zoveel als mogelijk en waar mogelijk face-to-face betalingen. Wij van UPPS proberen het mogelijk te maken om niet meer zoveel face-to-face te hoeven betalen. Ja. En we zullen regelmatig in de media komen om met onze nieuwe producten, waarmee je dus zoveel als mogelijk online en in-app kan betalen. Oké, dank u wel voor uw komst naar de studio. Ja. Ik ben blij dat u bent druk, maar u heeft toch een gaatje kunnen vinden. Ja. En informatief was dat zeker. We zijn aan het einde gekomen van dit programma, ATV COVID-19 Update. We hebben gesproken met de heer John, lid van het managementteam van Uni5P. En hij heeft gesproken over veilig betalen met je wallet. En dan heb ik het over je Uni5P app. Ik wens u verder een veilige dag. Blijf de voorzorgsmaatregelen in acht nemen en tot de volgende aflevering.